Intro, en het was Vlaams zijn we weer bij hun stuk, of dan 3. Jongens, welkom in een splinter nieuwe video. Ik heb geen vuurwerk binnen 30 kunnen afsteken, maar we gaan dat goed maken. Wat je kan zien, ligt dat hier gewoon boomveel van het vuurwerk. En ja, het is nu 11:15 en we gaan al de eerste bom in gang steken zijn, dat iedereen weet dat we hier aangekomen zijn. Hallo, hier, kijk, ik weet niet of je er wat van kent, ik ken er nog een klein beetje wat van. We gaan hier van de eerste keer, een zware patat event, hier, kijk. Een Red Bastard. Ja, en ook, dat is hier nu dus de eerste video met mijn nieuw toestel. Ik heb een iPhone 14 gekocht. Met 3 camera's. Ja, we gaan zien of dat ooit vuurwerk kan filmen of niet. Hallo, wat je nu een patat hebt geven, nee? Ja, ik ga het nog een keer eerst zeggen, gasten. Ik ga er niet heel tussen ruttelen en pruttelen. Ik heb hier een paar schone cakes, veel Thunder Kings, een of andere scream, redelijk veel pillen ook, fonteinen, bommetjes. Ja, hier Romeinse kaarsen met een patat, dus dat uit vliegen en nog een keer open patat ook. Dat gaat zeker de moeite zijn. Je vindt dat verder niet van mij? Ik heb dat gevonden. Jawel. Dus ja, dat is de max. Ja, hele zware bommetjes ook. Maar al wat dat er hier ligt is wel legaal gekocht in België. Dus ja goed, savai. En ik ga er ook niet heel tussen zeven en doen. Geniet er gewoon van. Gelukkig nieuwjaar. En tot naast het jaar is, hè. Je moet maar opwijzen dat het niet daar in de achterom staat. Allee, geniet ervan, hè, gast. Laten we samen genieten. Het staat erin dat 6 meter hoog is. Tot nu toe is dat echt niet. Dat zijn 6 meter, hè.
Hey! Kijk gewoon, man. Ah, de flits recht in mijn ogen. Happy New Year zou ik zeggen. En kijk de carrière zijn. Hele verbrande plekken. Hier, ja, alles in de lucht. Hupla. Ja, kijk, dat ligt hier dus allemaal op, maar dat is gewoon een afkoelen buiten. Dat er geen accident mee gebeuren. Hier ligt er ook nog een beetje te. Ja, dat is wel jammer. Hè. Kijk, dat is gewoon niet afgegaan. En daar, kijk, die lonte is hier gesloeberd. Maar dat is gewoon niet afgegaan. En hier van hetzelfde. Check. En we hebben er gewoon maar één rijtje afgeknald. En al de rest heeft hij gewoon niet gedaan. Jammer hè. Maar ja, ik pees dat we toch wel genoeg vuurwerk afgestookt hebben voor vandaag. Allee, ik zou zeggen, tot de laatste keer. En het is toch wat weer in het 30 is. Salut! Zwaai nog een keer.